Gracias por mi poco, man. Buena matam. Ja, mi poco, wees, ik zie je krijgen, man. Es no sai no bor me feito, man. Ons, kijk, maar ik vraag je hoe je pas van die tijger, mi poco, man. Chikichela feito, so bring me for me number de kan iemand juleke number van die tijd. Chikichela feito, number is in extra per shots, so sek fortune feito. Die number kan toemak chai sa nam feito. A number Ja, ons man, zolang is die skakel kyk met tijgers, as zo rijdt ons man, ja? Als ja, Boys. Salud. Salud, organize. Chef boy. Isso. Ons, trouble. En wanneer zie ik ook komen te dingen, we hebben ook elkaar gewoon. Salud, organize. Wanneer? Salud, ja. Ons heeft een groot kopje. Ado chana organize. Die mafia's is ook ontkijken. Isso. Als je er moeite in doet, dan ben ik niet bezig met de grond wordt gemaakt. Dat is dan gehoord. Isso. En het is een keer van zo'n. Die mensen zijn me niet zien van je stijl. Gewoon van je moet gaan. Van me niet zien. Die mafia's is ontkijken. Isso. Vraag maar voor de inzam. Ena. Wat maakt hij mensen? Chana organize. De inzam. Bom. Wat is dat voor vis zijn? Wat is soort mensen zijn? Hoe vaak dat zijn? ja, ons. Salud, ja. Hij is nog een praat, dat we moeten morsen. Isso. Maar organise, para alles de plan. Isso. Dan de winkel, wat je moet doen. Wat je dik wissen. Salud, organize. En dat moet vandaag gebeuren. Zodat ons kan we niet aanstaan. Isso. Dus je weet wat er hier op de straat school is. Es no sai organize, man. Zo, als je nog zeg maar nou. Ik is unorganized. Ik is altijd recht organized. Dit kan organize. Gewoon dus unorganize is een tool, man. Feito, man. Hallo? What the fuck? Waarom komt zij voor fucking 3 dagen? Please, no, but jij bent aan het komen. Hallo? What the fuck? For fucking 3 days, huh? Where the fuck you've been? Huh? Look at your voice, it's even gone, huh? Hey, mama, split. They were my friends. What? Yeah, only you, man, yeah? Huh? You Yeah, only thinking? you. Yeah, fuck you and your friends, on me. What? Thinking like, wait, look, I'm backside and I'm going to your cock. You can just make a noise and whatever, a noise. man. That's all you can do, man. You just whatever you want wash to up and Hey, brush stop up. that, man. Yeah, man. Keep your mouth shut. Your fucking friends, huh? Huh? It's forever your friends, huh? Everything is friends, huh? You don't even give me a chance in life. Up there, man. Yeah, man, you see you. You having to put you out of my fucking house, you. Can't even look after our fucking son, you. Daddy, weer waar mami gewees. Huh? Waar? En om shop toe. Zij moet over dat wijs, ne? Maar blijf sap toch, dat dat even zo goed pakt zelfs goed, ne? Hij blijft daar, Daddy. Okay, boy.
Stappen draaien, die privacy door. Hoe kon jy het om my doen, broertjie? Om my alleen te los hier onder? Huh? Hoe kon jy, broertjie? Mami, daddy blameer my vir jou dood. As my gangster is omdat jou dood het. Huh? Almal ken my as Saint, Mr. Strong. Maar jy is my swakpunt, broertjie, man. Jy is my swakpunt. Sporter! Benita! Sporter, ek is seer, man. Ek is fucking seer, sporter, man. Kyk waar staan ons vandag. My jongste broertjie. Wat gaan ons daar, sporter? Zoukie is Lani. Ons gaan daar wat zij sê. My ma, my pa, sporter. Hulle wil ek moet die ding net so losmaak, kan nie, man. Die man het my voetspore gevolg, die man. Al beteken het my liewe sporter, man. Ek is bereid om te val, lekker, man. Ek is met jou, Lani. Waar ons val, sal andere val. We sal hulle bloed drink, nie waar nie. Ons het gezien van zo, man. Dan ga je dat niet bossie. Is jy 'n appointment met die baas, jy? Ons het dit waardevolle informatie van, man. Als we het zijn naam kom ik boy, dat is om te zien. As jy sporter. Sporter, wat het ek weer oor sê? Ek wil nie fucking gepla wees, man. Wie is die jong? Hij zegt zijn naam is Ghost. Iemand zei in zijn mans. Ghost. Sê my fucking jong, ek is nou ek op my bekakkie. Dat is wel aan. Ja, wat shit? Salut zijn. Jy weet wel wat jy kan praat, jy? Sporter, relax. Strijk hier een lijp met Bram en ik is hier, man. Ik hou anders, bro, man. Het is niet wacht, het zijn. Fucking tape, zeg.
Hey, staan lekker, bro. Staan fucking lekker, jong. Yo, kayak itu masih aman. Yesus. Hahaha. Yes, kayak ini sah. Ibu aku disak sabuk, kani banget. Ano sak, ik gebruik nee, was blok belum. Ja, ga loer, boven van mij, man. Kayak itu kau apa kan? Ja, sterk binnen, man. Als het gezegd là net genoeg voor die ammunitie. Zien ze? Ik zeg, house business. Wat is er wat slow mee, bro, man? Business slow. Luister hier. Wat is zo slow fucking wist? Kijk die kak die hangt stuk gemors, hè? Hij kap om, hè? Uw kap die stuk gemors om van kak, hè? Dan is recht. Als je eenmaal nou aan komt, dan vrek die vark gemors, hè? Zijn min, hè? Het gaat sowieso. Wat is zo slow wist, hè? Ze kunnen jullie fucking zetten, batten zo. Terwijl ik mijn fucking kop breek voor die kak wat zij onder het is. Hè? Kijk die stuk kak. Ik hoor wat is je organise, man. Zeg hoor. Oh, boekta. Maar weet je wat? Die pijn naar mij, bro, man. Pijnen. Maar die batten zoeken ze pijnen niet. Hè? House business. Business is dat wat slow mee, bro, man. Ik zeg voor jou, bro. We zijn. Nou, organise. Dan is het recht komen, bro, man. Weet je wat? Nee. Weet je wat? Christian met de leeuw. Huh? Ons komt van kleins af samen. Huh? Ja, elke keer als het dit, zij wat mee en die kakken zit, dan moet je ook kak gaan toemaken. Huh? Als je onschuldige mensen dat je vrek maken, huh? Dan moet organise komen om je kak recht te maken. Wanneer had die slag gehoord? Organise. Huh? Ik heb dit te scheef nodig gehad, mee, bro, man. Als Je nog zwaarder gaan, nie, man. Als kijf! Wie je fokken komt er gewoon? Huh? Wat die kak. Wat je mee in het. Huh? Zij weet hoe de straatskolie ons heet van hier. Salut, denk ik, normaal ik drugs mee, bro. Ik moet het al die kroon. Salut, bro. En die kak. Van waar? Zij nou, ik moet betalen voor die kak. Die al die kak wat zij met hier gezet heeft. Organise. Hey, bro. Als je laatste man. Als maar net voor die pijn mee, bro, man. Verstaan, man. Pijn. Pijn zijn gat, man. Het is klaar, diep in die gat. In die kak. Zien ze? En zijn manier. Ze vat uw drugs. En ze maakt dat je wegkomt. Of ik maak je vet next time. Fuck off! Dus stel me te leren. Ha? Zijn ze? Dus stel me te leren. Ha? Kijk wat de kak wil je ontvangen. Drugs. Voor zijn school kan het weer drugs verkopen. Ha? Het werkt bij mij zo niet. Hoor eens dat ik jou zei vandaag. Als je moet school kan het drugs verkopen. Dan werkt je op een andere plek niet bij mij niet. Zij zien dat gewoon, nee? Als gevolg van jou, om jouw kak toe te gaan maken. Ik ben Brazilië, ga nou een nummer toe maken. Om ammunitie te kopen. Om Battlefield toe te gaan. Ik zeg wat zijn ze? Ik zeg Brazilië, die fokken je mijn voort aan die man. Was organise. Zeg me wat doen. Noem het daar, heb ik mee, bro. Hé, Tijnse, kijk wat Dala zijn, hè? Als het nummer die wat ik Dala, hè? Dus mijn klaar gaat door een kak, hè? Dan verwacht ik moet lachen met jou, hè? Ik zeg Brazilië, ik heb mijn fucking gejaagd naar de fucking man. Waar is de nummer nu? Huh? Are your fucking friends, huh? You tell me you are your fucking friends, huh? You tell me you are your fucking friends, but you but you are people, Hey, you don't see me, you, huh? Oh, fucking, you don't see me, you, hey, you don't see me, you, huh? Hey, shut up, you, man. Hey, come here, you, come here. Hey, you don't see me, you are fucking killing me. You heard me? Fucking 3 times you call me, telling me you are Hey, shut up, you, man. Hey, shut up. Kembali ke sana, yuk kau bukan. Dia serang awak itu, tinggi dia serang, ah? Hey, Megan, for fucking 3 days, huh? Huh? Where the fuck were you? Huh? For fucking 3 days, huh? Yeah, you don't see me, you. I'll fucking kill you, me. Yeah, I'll kill you, me. Aku main dua You don't know me, you. aku main dua Yeah, you don't know me, you. Aku Huh?
see you. You. I fucking love you, but I'll kill you. You want me? Huh? You fucking love me, you man. You don't know me, bitch. Yeah, fuck you, tell you. Fuck you, man. Fuck you. See you, I'll fucking kill you. I love you, you. What do I fucking kill you? Cause you don't see me. Fuck you, man. Fuck you. Shut up. Yeah, bro, ask a speech, man. Hey, hier, waar je bek! Hey, waar je bek! Waar je bek! Say, man. Hey, leave me, you, man. Laat me, man, say. Wacht even, wat mij! Hey, oh man, Jay! Wat een kak gaan niet aan dollars? Yeah, bro, that speech don't see me, bro, man. Huh? Ik stuur je op een bierzaak, wat een kak gaan niet aan. Yeah, but she don't see me, bro, man. Huh? She's running a fucking hood with the other out there, huh? That's time I'm looking at our fucking lights, huh? Huh? She's telling me about 9 months, 3 days. Yeah, fuck that shit, bro. Yeah, I'll fucking kill this bitch. Dus, ik praat samen, jongen, Jay. Fuck die tier, jij. Fuck op uit die Jay. Yeah, get a fuck out my face, brother, man. Yeah, you fuck out my face, you start lying here like a fucking mother. Maat! Was het best nog om te praten, maat? Yeah, bro, fuck this bitch, man. Hou nou. Fuck this bitch, bro, man. Huh? That bitch don't see me, bro. What you mean, son? It's another murder because of that queen, bro. Huh? She's lying on wolf's place, bro. She don't fucking see me. I fucking buy what's and lights, everything in the fucking house, bro. Huh? Give her money for this and that. Then she wants to go out on Chalico fellow. Huh? What you think about that thing? What were you gonna do, bro? Huh? I had to fucking kill that out, bro. Fuck him, he don't see me. Dat is wat mij brengt, je hebt gewoon door dollars. Ik wil hem krijgen op je breedte wanneer gewoon het zei, ze dat beroepen dalen. Ja, bro. Ik gezien om zoeken voor een gela die dalen tisch. Bro, I don't see me vibes, bro. I wanna sleep with my wife, bro. Ik heb eens ons ingelucht, met sporter over mij ingelucht. Die Ja, dalen net, wie je kop? Wie is die kop aan die organisatie dollars? Zou je dat dan, man? Nou, hoe komt zij kom lag je mij in of mijn rechterhand sporter? Wie zo weet ik want die goed. Maar Poesa was voor ogen bij mij. Ze gaan schiet mensen in die dagelijk vrek. Klom gehaald uit onze zak uit. Hoe is het een Moerse oorlog op pad? Hoe is het niet bekosten om los draaikies, klom los draaikies te eten? Wat gaan aan dollars? Actie. Tell that bitch don't see me, man, weet man.